Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In de wijken Juan Domingo en Mahuma is het gisteravond onrustig geweest. Dat gebeurde nadat eerder op de dag de 38-jarige Almir Codet werd doodgeschoten. Hij probeerde te bemiddelen bij een familieruzie. De huizen van de mensen die betrokken zouden zijn bij de moord zijn in brand gestoken, evenals hun auto's. Ook is er op huizen geschoten. Er is emotioneel gereageerd op de moord op Almir Codet, die bekend staat als onder meer ondernemer en radiopresentator. Hij is nummer 4 op de lijst van de politieke partij Trabalpa Curaçao en was in het verleden actief voor Frente Obrero van zijn oom Anthony Codet. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao is de afgelopen dagen flink gestegen. Gisteren waren er 112 gevallen geregistreerd. Een week eerder ging het nog om 67 gevallen. De laatste keer dat er meer dan 100 actieve besmettingen waren op Curaçao was op 23 januari van dit jaar. Er liggen momenteel 4 mensen met een coronabesmetting in het ziekenhuis, waarvan 1 persoon op de intensive care. Zoals bekend is er nog steeds een avondklok op Curaçao en moeten mensen ook nog steeds mondkapjes dragen en sociale afstand houden. De regering gaat wel reageren op de stijging en komt wellicht met meer maatregelen. Ora você cabe trem, automaticamente botem roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre e safet. E tem roupa e fibra. E tá do nabo energia beco para perder. E tem proteína para regenerar o músculo. Não. Panaderia Isa. Para o healthy lifestyle. Het aantal coronabesmettingen neemt toe, maar mensen lijken zich ook steeds minder aan de maatregelen te houden. Afgelopen weekend moest de kustwacht ingrijpen toen er een feestje was georganiseerd met verschillende boten in Fuik. Verschillende mensen kwamen bij elkaar, er werd muziek gedraaid, gedanst, gedronken en dat kan niet met de huidige maatregelen. De kustwacht met assistentie van de politie is er naartoe gegaan en heeft de eigenaren verzocht zo snel mogelijk het feest te beëindigen en weg te varen. De politie heeft samen met de Koninklijke Marechaussee afgelopen weekend verkeerscontroles gehouden. Daarbij zijn 18 automobilisten aangehouden die te veel hadden gedronken en toch achter het stuur zaten. Bij 18 van hen is ook daadwerkelijk het rijbewijs ingenomen. 2 van die personen zijn werkzaam bij de Nederlandse Defensie. Hun zaak wordt verder behandeld door de Koninklijke Marechaussee. Kustwacht op Curaçao kreeg dit weekend een melding binnen dat op de tanker Nada een opvarende buiten bewustzijn was. De boot is afkomstig uit Spanje en was onderweg naar Colombia. Het betrof een 42-jarige Pakistaanse man die een maand geleden een ongeval had met zijn hand, maar nu niet meer kon lopen. De Citro is erop naar het schip gevaren, waar de man op een brancard met een kraan naar beneden werd gehesen, zodat de Citro-ploeg hem over kon nemen. In de tussentijd is een andere arts naar de Sint-Anna-baai gegaan om de patiënt samen met een ambulance op te wachten. Hij is naar het ziekenhuis getransporteerd. De patiënt was bij aankomst bij bewustzijn, maar had wel last van kortademigheid. De tanker Nada is verder richting Colombia gevaren. Als alles volgens planning verloopt, komen er morgen op Aruba bijna 12.000 vaccins van het merk Pfizer aan. Eerder had het eiland een even grote hoeveelheid vaccins gekregen, maar die zijn allemaal al gebruikt. Alle mensen die de afgelopen weken hun eerste dosis hebben gehad, worden weer opnieuw ingeënt en zijn dan helemaal beschermd tegen corona.
De tweede vaccinatieronde begint op 10 maart. Daarbij wordt in principe dezelfde volgorde gehanteerd als bij de eerste ronde. De autoriteiten vragen iedereen om zich zo netjes mogelijk aan de afspraken te houden als bij de eerste prik gebeurde. De Curaçaose atleet Lee Marvin Bonavacia heeft een uitstekend weekend achter de rug. Met het Nederlandse estafette-team wist hij afgelopen weekend tijdens de Europese kampioenschap in Polen de gouden medaille binnen te halen op de 4x400 meter. Later behaalde Bonavacia ook nog een bronzen medaille bij de individuele 400 meter op het EK Indoor. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.